We binnen al een paar vaststellings verder en het liep het mij erg leuk om eens te zien in de tuin. Als je al west binnen, weet je natuurlijk al lang hoe het er alle jaar uitzocht, maar het blijft leuk om even te koekeloeren. Je hebt hier een prachtig plakje. Wat ben je hem ontwaan? Wij verkopen de kaartjes voor de mensen die via internet besteld hebben en via de kassa. Nou, wij zijn hier, ik zit in de losse verkoop, dat is aan deze kant. En de mensen die nog een plakje hebben willen, een kaartje kopen willen, die kunnen aan deze kant komen en die kunnen nog kaartjes kopen. En binnen de kaarten snel uitverkocht. Nou, het kan nog een beetje sneller, dus mensen moeten er nog wel snel bij wezen. Het begint nog wel goed erin. Nou, er is sowieso al 1 jong uitverkocht, 1 juli die is helemaal uitverkocht. Verder ben ik niet helemaal op de hechte, maar ik dacht dat het aardig groen al is. Wat voor soort mensen komen hierop aan? Van alles en nog wat. Oudere mensen, maar ook jongere mensen, natuurlijk familie natuurlijk en vrienden en kennissen, maar dat is het nog denk ik wel. Hoeveel taaskogels zitten er, Joert? Er zitten hier een dikke 400. Als je zo je kaarten hebt, dan ging je natuurlijk via de tuin in. Maar ik weet al zijn paard niet meer. Wie is mijn paard? Hey, wil je mij rondrijden misschien? Ja hoor. Oké. Nou hebben we alles al zien wat het gaat voor de voorstellings en in de pauze. Maar je weet er nog net wat er al jaar gebeurt achter de schermen. Volgende aflevering gaan we zien wat er bij een al jaar dogger in de scherpst van de strijd.